Dit binnen net de veroorzakers van de oerlijst, maar leerlingen van het Comenius College naast het Jouwe Samenhofpark die de rommel van een oor oprommen. En dat doen ze heel niet meer. Ja, blikjes energy, zakjes vooral en andere nog meer troep en zo. En dat zijn spullen die jongeren die hier hebben gehangen, zeg maar, achter hebben gelaten? Ja, dat zo wel. Daar lijkt het wel op. Ja. Sorry? Ook veel van de buurt hier ook. En dan gebeurt dat vaker? Ja, geregeld elke dag wel. Bewenners vinden de grote groep hinjongeren bedreigend. Als ik mijn honger lid, dan ren ik aan de andere kant van de dik. Het wiekpanel is drok dwaande met de problemen. Nou, een hoop drankgebruik en vernielingen vooral ik. Bijvoorbeeld de vlonder, ouder aan de wiekijn is die vernield. Dat 2 keer daar, daar de politie 2 keer bij wist. Maar ja, dan is de vogel gevlogen, dus dan weet je net wie die net. En hoe volgesprutst in de kerk dat het nest van die Markels vernield hier? Ja, er is al een poging te doen. Ik ben er nou nog net wist, dus ik weet net dat hij er nog op zit. Maar Nou, ze zijn de boel wel rond herstellen inderdaad. ja. Het broedseizoen komt er nog aan, hè. Ja, ik vind gewoon dat je niet de natuur moet verwoesten. Ja, want dan is het zonde van natuur, vind ik. En daarom ben je ook wel bereid om de boel op te ruimen. Jazeker. De week had in het verliezen een soort werkhoorn van hinjongeren. Maar de politie praten ze nou over dezelfde maatregels als in de week coming up worden. Er is een samenscholingsverbod. Nou ja, daar zou het bij naam mee houden om te zien dat dat enigszins effect hebben kan. In Kamminga worden helpt dat ook wel, hè? In Kammingerborn is het rustig nou, ja, dat klopt. Ja, of is dat misschien toch wat een te draconische maatregel van wat per vernielings, of is het toch echt slimmer? Nou, het is wel wat slimmer dan een peer vernielings. Het is net de eerste keer dat de vlonder kapot is. De politie had al tas zijn om de buurt extra in de gaten te houden. De gemeente zit hier ook wel af en toe. Om wat toezicht te houden. Ja, Jullie zijn niet overlastplegers. nee.